avond. In het zuiden van Turkije wordt de situatie grimmiger. Oostenrijkse en Duitse reddingsteams zijn vandaag tijdelijk gestopt met hun werk in de provincie Hatay. Ze vinden het onveilig geworden vanwege agressie door de bevolking. Door plunderaars zou zelfs geschoten zijn. Veel mensen in het rampgebied zijn gefrustreerd over het uitblijven van hulp. Het dodental is inmiddels over de 25.000. Maar er worden ook nog altijd mensen levend gevonden. Het zoeken in het rampgebied gaat op de zesde dag na de aardbevingen nog altijd door. En het is niet zonder risico. Er raakt voor zover bekend niemand gewond. Ergens anders succes. Na 134 uur onder het puin wordt Hedil toch nog gered. En enkele uren daarvoor komt Camille tevoorschijn. Zijn neven zijn door het dolle. Geen groter contrast met het verdriet dat hier overal is. En de frustratie. Mensen proberen te overleven en zitten te springen om hulp. Er duiken steeds meer beelden op van plunderingen in het rampgebied. Vanwege de soms dreigende situatie stoppen Duitse reddingswerkers nu dus met hun werk in de provincie Hatay. Al is dat niet definitief. Beobachten die Sicherheitslage sehr genau, wie sie sich entwickelt. Und sollten wir das Wunder haben und noch Überlebende finden und an einer Einsatzstelle diese retten, werden wir genau prüfen, unter welchen Bedingungen ein Einsatz möglich ist. Also heute früh wurden Schüsse wahrgenommen. Von wem diese ausgehen oder ausgingen, konnten wir nicht bestätigen. In weiterer Folge wurde dann aber aus Sicherheitsgründen die Rette- und Suchaktionen pausiert. De Oostenrijkse hulpverleners worden inmiddels beschermd door Turkse militairen. En we gaan naar onze correspondent Olaf Koens in Hatay. Olaf, wat merk jij van die grimmige sfeer? Ja, Antoine, dat merk je echt aan alles. Het leger patrouilleert hier inderdaad inmiddels op straat. Je ziet heel veel politie, er zijn journalisten aangevallen en soms is inderdaad ook het werk van de hulpverleners hier onmogelijk gemaakt. Nou, dat moet natuurlijk niet zo zijn, maar het is allemaal niet zo heel erg gek. Het is natuurlijk hier nog steeds behoorlijk slecht allemaal. Hulp komt op gang, maar is er lang niet voor iedereen. Het is koud, mensen hebben honger. De lucht op straat, ja, het ruikt, ik kan het niet anders zeggen, naar lijken overal waar je komt. Ja, als je dat allemaal bij elkaar optelt, de woede, de paniek, de wanhoop, net ook nog een naschok, dan snap je wel dat de spanning hier toeneemt en dat de sfeer grimmiger is. En hoe staat het intussen met de hulpoperatie, Olaf? Ja, Anita Sarah, dat gaat gewoon door. Ik sta hier vlakbij het Nederlandse hulpteam. Die gaan gewoon door met hun reddingsoperaties. Dat is in volle gang. Er zijn ook heel veel andere teams. En ik kwam vandaag een Oekraïens team tegen. Een Oekraïense reddingsteam dat hier mensen aan het redden is. Kijk maar. Na dagen zoeken zijn zelfs de meest onvermoeibare reddingswerkers uitgeput. Maar hun werk is nog altijd hard nodig. Ban arıyor. Anne baba arıyor, arıyor, telefon yok. Sonra ben gelecek hey Antalya. Het is misschien moeilijk voor te stellen, maar deze reddingswerkers komen uit Oekraïne. Туреччина запросила, ми не могли відмовити, дружній країні. One комнат, two комнат, да? Het is surrealistisch om de Oekraïners juist hier in Turkije aan het werk te zien. Maar zeggen ze zelf, we hebben nu eenmaal veel ervaring met het redden van mensen uit gebouwen die zijn ingestort. Да, у нас великий досвід, і цей досвід особливо з'явився, звичайно, після вторгнення Російської Федерації в Україну, і ми фактично в Україні робимо те ж саме, розгрібаємо завали, шукаємо живих людей, шукаємо тіла. І це відбувається фактично кожного дня на нашій землі. Thuis worden hun vrouwen en kinderen nog altijd bestookt met raketten. Hier wordt er een beroep op ze gedaan. De plicht roept in beide landen.
По-іншому ми не можемо. Ми там захищаємо свою країну, тут допомагаємо нашим, скажімо так, сусідам. Het lukt een team een plafond open te breken, een lichaam te bergen. Het is voor de nabestaanden maar moeilijk te bevatten. Mangalde şey kıyamet gibi. Сейчас что дальше? Я не знаю, родичі заберуть тіло, ми будемо далі шукати тіла. Закривати сектора, будинки. Met graffiti wordt op de muren geschreven dat hier al is gezocht. De Oekraïners gaan onvermoeibaar door.